Ja, dit lieken. Heeft ze troostraald, chef? Heeft ze troostraald? Best. Nee? Nee. Waar ben je rayon gehad? Van Gastelaan. Oh, hoe gemiddeld, hoeveel? Ja, gemiddeld dat het niet zoveel te zien. De kwaliteit van het eten bij meerdere dingen die een rol spelen. Maar het is niet zo best. Ja, ben je wel weer over de mooie rijtje. Hoi. Hoi, hoi. Beginnen boven. Hoi. Hoi. Hoi, hoi. Hoi, hoi. Echte stinkers. Beginnen boven. Hoi jongen. Ik trail je ervan. Nou. Nee, zo valt het op mij, hè? Voor het eerst in de 15 jaar werden ze een vergadering. Ja. Ja, nou ja, elke keer wel, maar nou gaat het ergens over, of nee? Hoe speciaal is dit? Ja, een rionhoudervergadering is altijd speciaal. Zeer speciaal. Heb je goede berichten voor jong? Nou, dat cool beter. Want? Nou, dit is je eer te luisteren. 5 centimeter en net genoeg. Ja. Jij bent rayon gehad. Wij gaan verder. Ja, hoe is je naam? Warkum. Van Warkum? Beuker. Beuker. Goeie. Oké. Hoi.
Ah, goeie. Hoi. Hoi, je maakt wat terug in naar boven. Ja, best, sorry. Goeie. Hoi. We zitten boven. Boven? Ja. Andere jongen. Die zit in het bestuur. Dan link het wel weer van de keuring. Maar moet een nummer worden. Ja. En dan als jongen staan we even aan.